Goedemorgen. De tent is ingepakt en alle slaapattributen. Ik heb net even gecheckt of de startmotor nog rond gaat. En die gaat nog rond, dus dat is mooi. Ik ga nu even koffie zetten, eitje bakken. En dan hoop ik dat straks het zonnetje doorkomt, zodat dat gras een beetje droogt. Als dat gras droog is, ben ik zo weg. Geen probleem. Maar nu, nu wordt het nog steeds strijden. Anders moet ik hem eerst een beetje omzien te draaien. En dan iets naar beneden. En dan daar omhoog. En dan helemaal naar het midden van het weiland. Waar het vlak is, met alle spullen daar naartoe. Nou ja, goed. Hoef ik verder niet uit te leggen. Ik ga eens even zorgen dat ik een lekker bakje koffie naar binnen heb. En iets te eten. Straks in ieder geval. Een lekker bakje koffie. En een roereitje. Nou, het zonnetje begint lekker te schijnen inmiddels. Ik heb mijn maag vol, ik heb koffie op. Ik ga zo meteen de restant hier van het kampvuur even opruimen, zodat de boer er niet door de stenen heen maait. En dan gaan we Duitsland verder in. En ik wil toch wel eentje komen, want ja. So I had my breakfast and I packed my stuff and now it was time to make an attempt to get the bike on top of the field. Van de strijd was de heugenkaart vol. De rest van de spullen halen daar beneden. En, zo snel mogelijk van hard terrein op. En even de route uitstippelen. I had the idea to drive towards Dresden. It's a big city and I thought, yeah, there must be something to see. But when I was setting up the navigation, I thought, no. Today the sun is my navigation and I'll see where we will end up.
was happy that I made a decision to rely on the sun. After a few beautiful back roads and a great view over a water reservoir, I accidentally drove into the city of Chemnitz. After driving for an hour or two through Chemnitz, a call from a friend came in, and this news wasn't so good. I was dubbing to share this with you guys, but yeah, this is life. Zo jongens, ik ben hier in Chemnitz. Chemnitz is in vergaande glorie, industriestad. We krijgen net ook een berichtje. Dat toch gewoon een bekende van zijn verleden door een motorongeluk. Holy fuck zeg. Dat drukt wel even op de stemming. Aan de andere kant zet je ook weer aan het denken. En maak je ook weer bewust van dat je heel fragiel bent. Op zo'n ding. Vanochtend waren mijn laarzen nog steeds nat van al dat gras. Dus ik rij de hele dag met vochtige poten. Die moet je eerst even laten drogen. After a few hours of driving with my mind elsewhere, brought me to the conclusion again. Enjoy every fucking day. The sun slowly turned into a brass ball and I had to find a good quiet place to set up camp. Well, this was not easy.
I now start looking for a place to camp wild, and if you know that this is actually not allowed, you are a bit more on your guard. Luckily, it was a wonderful evening after a sunny day, and in these conditions, I could drive for hours. Prima plekje gevonden op het nippertje.
Ik ga gauw die tent opzetten. En ik heb ze, ja, bokworsten en keizerbroodjes, dus ja. Oké, okay. We got something to do. Ik hoef me nu echt geen zorgen meer te maken dat iemand me gaat zien. Want nou, het is aan het schemeren. Ik heb denk ik nog een half uur nou ja, net genoeg licht om die tent op te kunnen zetten. En morgen is het zondag. Dus dan verwacht ik hier geen boeren. Ik net waar ik overal reed, zag ik toch echt veel jagers. Ook in dat bos kwam ik een jager tegen. Tenminste, ik zag zijn auto staan. Toen ik dat bos uit was, zag ik nog een pick-up truckje. Dus er wordt hier fanatiek gejaagd. En ik snap het ook wel, want ik zie ook continu reetjes lopen. En volgens mij zie ik... Ja. Nou, tent opzetten, Ben. Nou, ik heb nog even genoten van de prachtige sterrenhemel hier zo. En lekker wat gegeten. En nu ga ik lekker slapen. En ik hoop dat ik nu wel in één keer doorslaap. Ik lig in ieder geval vlak. En ja, vanmorgen heb ik wel één dingetje eigenlijk nog wat ik wil zien. Maar grote kans dat ik morgenavond thuis ben. Dus...